er maar op achterin. De rest gaat opzij staan achter de putman. We staan ver genoeg. Pas op, Jasmijn. Ja, maar we staan dit ook weg in achteruit. Kijk je er meer dan 10 in doen? Heel dat hier. Dus dat is meer dan 10. Dan ontploft er wat je harder, juffrouw. Dat ontploft soms, hè, juffrouw? Oké? We hadden 2 flessen moeten meenemen. Opzij. Daar gaan staan. Maar juffrouw, u wordt dat toch opgehouden? Nee, juffrouw. Dan denk dat ik mijn schort aan heb. Ja, juffrouw, doe gewoon. Ja, laat. Wacht, juffrouw, wacht. Nee, Remco! Waarom doe je flits? Ik wil er niet in. Ja, wat? Oh, Kunnen niet door het gat. fuck. Nee. Ze kunnen niet door het gat. Ja, ik moet snel zijn. want je- Andersom. Ja. Pas op, iedereen! Zij gaan zoomen. Ja. Rustig. En... Ik had het hoger verwacht. Ja, ik ook. Ja, ik ook, hè. Weg. Film het nog maar even, zodat het helemaal eruit is. Want daar zit niks meer in de cola in, hè. Je zult zelf zien, dat is bijna niks meer. Hè. Zie je wat er overschiet? Ik had dat hoger Een verwacht. leiding, een leiding, een leiding. Dat is niet grappig aan. Dat is naar rioolleiding. Dat is een leiding. Ja, is goed. Zie je. Wacht, wacht, wacht.